Minister Gracia Emanuel van Regionale Ontwikkeling en Sport ging afgelopen woensdag voor aanvang van de Raad van Ministers in op verschillende vragen met betrekking tot sport. We voeren u terug naar het moment. Natuurlijk, zoals ik het altijd zeg, ik ben super trots op ze. Dat ze dus met soms zonder support van financiële steun van de overheid, dat ze toch wel een geweldige job neerzetten voor ons in het buitenland. We zijn super trots dat ze ons plaatsen op de wereldkaart. En wat vindt u toch wel van de ondersteuning vanuit de gemeenschap, de particuliere sector met name? Nou, in vele gevallen hoor je dat ze wel een handje meehelpen, maar natuurlijk vragen we altijd dat vooral de bedrijven, het bedrijfsleven in Suriname, dus een handje bij helpt, want ze doen het om Suriname. Verder kijken naar de districten, hoe staat het met het zelf genereren van inkomsten om het district te kunnen draaien? Wat zijn de afspraken nu als we kijken naar de huidige ontwikkeling? Tot op dit moment het genereren gaat vooral in het binnenland heel moeilijk. In de overige districten hebben ze de mogelijkheid al zo'n beetje, maar in het binnenland, als we denken aan Tapanahoni, denk maar aan transportkosten om naar het binnenland te gaan. En als een DC maar 1 miljoen krijgt per jaar en transportkosten bijna 500.000 is, dan denk maar na van 1 keer of 2 keer naar het binnenland. Dan heb je bijna niks gedaan. Dus we zijn nog steeds bezig te kijken. Je weet, het binnenland is nog steeds een uitdaging voor ons, maar we laten het niet. We kijken met de DC samen hoe we het vanuit Paramaribo kunnen doen. Misschien minder reizen, maar in ieder geval iets tastbaar neerzetten in het binnenland. En als we het hebben over de afstand, want er wordt vaak genoeg geklaagd over de afstand naar het binnenland, terwijl er heel veel ontwikkelingsmogelijkheden daar zijn. Ja. Wat zijn toch wel de snelste of de goedkoopste manier om toch wel die ondersteuning daar aan te bieden in het binnenland? Goedkoopste? Nou, ik denk dat er een goedkoopste is hoor. Anders moet jij hier in Paramaribo als DC van het binnenland zitten en dan vanuit Paramaribo iets doen in het binnenland. Maar als jij zelf persoonlijk zal reizen, dan kost het je bijna 1 miljoen. En dan heb je maar 1 miljoen per jaar ontvangen. Dan weet je dat je er bijna niks hebt gedaan. Dus ik stel voor, ik heb dat voorgesteld aan de DC, om dus te kijken met de middelen die ze krijgen hier, dat ze dus iets tastbaar doen in het binnenland, in plaats dat ze reizen met de middelen om weer te gaan horen, om te luisteren naar dezelfde problemen waarvan wij allemaal op de hoogte zijn. Is het ook niet verstandig dat de verschillende ondernemers zich zullen bundelen om zo toch wel zaken gedaan te krijgen? Is daarover gesproken? Ja, in ieder geval, ik weet van boven Saramaka dat de ondernemers wel willing zijn. Wanneer de DC ze uitnodigen, komen ze. En bijvoorbeeld laatst heb ik begrepen van de DC van boven Saramaka dat de ondernemers ready zijn en bereid zijn om een handje bij te dragen om te kijken naar de weg richting Nieuw-Jacob Konder. Er is een brug daar. Je denkt bijna 100 keren na voordat je dus verder gaat. Buitenland was en die dus geconfronteerd is met die buitenregels, dat is dan niet mocht meedoen aan de volgende markt. Asenga? Asenga. Oh ja, op dit moment wachten we dus de resultaten af. De vader heeft dus een raadsman in handen genomen en we kijken wat het wordt. Maar we hebben nog steeds vertrouwen op hem.